Dag aan alle booschutters, welkom voor jullie maandelijkse horoscoop voor het teken booschutter voor januari 2016. Ik moet echt moeite doen om zo 2016, want ik maak deze horoscopen iets vroeger in 2015, want ik wil kerstvakantie. Nu, wat staat er? Wat zeggen de sterren, wat zeggen de planeten voor de maand januari voor 2016? Voor de booschutter is er veel activiteit in jullie tweede huis. Het tweede huis is het huis van je centen. Van jouw centen, van geld, van je bezittingen, van je talenten, van je waarden. En Mercurius loopt daar heen en terug, zogezegd, gedurende de maand januari. Mercurius is de planeet van de kennis, van de informatie, van de communicatie, van het denken. Dus dat toont altijd waar dat mensen hun aandacht gaan oprichten. En voor dus de booschutters in het algemeen zal dat dus zijn op die gebieden die ik daar net heb vernoemd. Geld, waarden enzovoort. Het is een retrograde, dus dat wil eigenlijk zeggen, veel mensen denken, retrograde, dat is niet zo goed. Wel, in feite, het is natuurlijk altijd hoe je het bekijkt en een booschutter gaat altijd eerder het glas half vol zien dan half leeg. Dat is het kenmerk van de booschutters toch, in het algemeen, optimisme. En het is dus eigenlijk een goede periode nu in januari om na te denken over die zaken. Om na te denken over je financiën, om na te denken over je talenten en hoe je die kan verbeteren. Om na te denken over je waarden, waar hecht je belang aan en waar wil je meer waarde aan hechten en waar minder. Mercurius gaat ook tegen Pluto en Uranus aanlopen. In een gespannen aspect, wat wil dat eigenlijk zeggen? Dat wil zeggen dat er waarheden gaan naar boven komen. Dus het is een moment van waarheid. Zeker naar het einde toe van de maand, de laatste twee weken, als Mercurius nog eens tegen Pluto aanloopt, gaat het omtrent uw geldzaken, omtrent uw waarden. Het is niet het moment om je neus in het zand te steken. Het is het moment om je problemen aan te pakken als je die hebt. Of het is een goed moment om die zaken die misschien al goed lopen, om die nog te verbeteren. Je hebt daar eigenlijk het groene licht voor. Om je situatie op het gebied van gelden, op het gebied van waarde. Misschien ga je wat meer werken ook. Want het tweede huis is toch je bezittingen en je gelden. Als daar zoveel activiteit is, kan het ook zijn dat je veel geld binnenkrijgt. Doordat je net die extra inspanning doet. Het kan ook zijn dat je bepaalde cadeaus die je gekregen hebt tijdens kerst gewoon weer gaat verder verkopen. Waarom zeg ik dat? Omdat het tweede huis is het huis van je bezittingen. En er zit daar heel wat over en weer gelopen. Dus dat zou heel goed kunnen. Dus gebruik die Mercurius die stilstaat en weer achteruit loopt om hetzelfde te doen. Sta stil bij je financiën. Sta erbij stil. Ga niet te snel. Beslis ook niet te snel. Als er belangrijke beslissingen moeten genomen worden en je kan het iets uitstellen, wacht tot de 25e, 26e om het tekenen van contracten, om bepaalde zaken aan te kopen of te verkopen. Na die 26e is dat iets beter. Maar natuurlijk moet je leven niet on hold zetten. Als het echt heel belangrijk is. Voilà, dat was het voor jullie booschutters. Geniet van het feit dat je even kan. Dat je de mogelijkheid hebt om die zaken te verbeteren. Het gaat misschien niet vanzelf gaan. Je gaat er wat moeite moeten voor doen. Maar het kan wel. Het kan wel. Bedankt voor het kijken. Als je een reading wens, klik even op de link hieronder. Het allerbeste jullie booschutters en tot volgende maand.